4, helpen bij God almachtig. Nou, ik heb verschrikkelijk zin in een nieuwe periode. En er binnen een soort mooie woorden zijn. Ja, ik zei in het begin, je wordt er wat stil van. En die zei van, ik ben maar een gewoon mens. En natuurlijk, ik heb mijn fouten en ik. Maar in ieder geval, het is mooi dat wat je dient het out de size hier, dat het waardeerd is. Niet alleen door de commissaris, maar ik, door uw gemeente hier en door het college. En ik wees u jou echt vanuit mijn persoonlijk perspectief daar, dat de zijne van de Almachtige God rest mooi op jou, jouw hand, jouw huishouding en deze mooie gemeente. Dank u wel. Noffelijk mensen, tagonkelig, leegdrompelig. Gewoon een mooi mensje, passend bij deze gemeente. Ik kom echt graag in deze gemeente en als ik dan mooi hem op een fiets of bij de Hiensterdagen ben, dan zorg ik dat het echt een man is van de bevolking. En dat het is een echte waarheid. Nou, in ieder geval trok in op dezelfde manier, benaderbaar wijze, toegankelijk wijze voor de mensen. Maar ik zorg dat dus nieuwe ambtelijke organisatie dat die goed inbedt en dat die goed draaien gaat. En natuurlijk hoop ik met de wethouders in de gemeente hier wat te doen om de toeristische ontwikkeling hier wat meer op gang te krijgen. Want iedereen zegt, wat is hier mooi? En in ieder geval, er ook maar wat meer hier.